Heb ze geen reis gaan maken? Een goed gesprek? Nou, dat weet ik niet, hoor. Maar goed, met Heerenveen voor al die Ik dingen. heb het net van nu gezien van een rechtszaak. Kijk, die heeft 2 avonden te kennen gegeven. Totaal niet op de hoogte was van de gang van zaken. Oh, dat is het dan nu weer. Dat je niet op de hoogte Laat me wordt. door. Met die onzin wat ze zich trouwt Want huis. ze doen nu ook allemaal onzin dan. Nou, feitelijk klopt er geen klote van. Leg eens uit aan, We gaan die discussie niet meer voeren. Maar dan gaat het toch steeds over. Ja, maar daar klopt er geen klote van. Want als die had gezegd dat dat zo was, dan wordt er rechtszaak doorgegaan. Waarom gaat hij niet door dan? Nou ja. Nou, allebei de afkatten zien er zo uitgekomen. Maar ga morgen toch dat gesprek hebben. En als dat niet goed zou zien, dan zal alsnog een rechtszaak komen. Nee. Ja, dat is wat ik begrepen heb. Dat zit op een website. Rechtszaak zou doorgaan. maar Wilfred, er werd helemaal nergens van. De lult in de runte. Maar boerum lullig, lekker met een hoed wat ik niet snap. Johan, Ik huur het geren van. de begint weer. Dat is 2 avonden onzin Maar leg me dat dan? 2 avonden meneer redacteuren belachelijk gemaakt. En het gaat maar Wat heb door. ik voor een onzin uitgeslagen dan? Vertel me dat dan In eens. feite groene gooien. Er was een versprekende papegaai van Veenstra. Maar als het werkelijk is dat dat onzin is, Dan moet er toch gewoon een rechtszaak dan komen. kun je gewoon recht zetten als het onzin is. Ik heb niks behoefte aan een rechtszaak. Maar als het dan niet klopt wat ik zeg, dan moet er toch een rechtszaak komen, hè? Want dat klopt het dus toch niet. We hebben het allemaal ontzien nu. Als ze het ontzien nu hebben, morgen hebben ze dat gesprek. Dan ga ik er niet op vooruit lopen. Morgen is gewoon een interview. Oh, ik heb begrepen dat er een gesprek maar gaat die komen. is niet goed ingevoerd. Oh ja, dat heb ik begrepen van de kant van Heerenveen. Ja, precies. Die is niet goed ingevoerd, dat zag ik al. Want die bron van die is denkelijk niet goed. Mijn bron is niet goed. Nee, en alles wat ik daar zo allemaal heb gezegd is allemaal niet goed, nee. En de boekhouding en de financiële situatie van Heerenveen. En over die onkostenvergoeding en alles. Inderdaad. Ja? Ja. Oké. Ja, maar is morgen gewoon een interview. Met Veenstra en dan mag je alles uitleggen. In een interview. Ik ben benieuwd of dat gaat gebeuren, want waarom is die rechter dan aangehouden als dat interview gebeurt? Ja, dat is een juridische zaak. Dat is ook een tactische zet. Wie dat dan? Ik heb geen idee, want ik ben er niet bij betrokken Nee, geweest. nog het lezen van alle informatie had Stieg het idee dat het absoluut niet klopte. Wat er tegen de geet gezegd. Wat zich hebt gezegd, klopt. Ik heb gezegd dus tot de boekhouding. Ik wil zeggen, de informatie komt van Veenstra. De informatie hebben we bekeken, ja. Dat klopt volgens mij wel. Veel niet. Veel niet. Nou, dan zal het morgen een kort gesprek worden. Nee. Toch? Het wordt een heel lang interview. Oké, maar kijk. Die was altijd over dingen praten, boes en ik vanaf, hè. Meer. Maar dan zit ze in een wilde weg te lullen. Mary, stop hem met. Want wat sticht is? Redacteuren van VI steken heel veel tijd in een artikel. Die heeft een telefoontje met Veenstra. En dan zit redacteuren van VI verlul. Want die pluisseren onzin. Die praat onzin. En ze papieren in kijken. Johan Boot tegendeel is bewezen. Die krijgt van mij geen papieren. Ik ben niet onbetrouwbaar. Ik heb inderdaad de papieren van Heerenveen gekregen, ja. Nee, die hebben ze van Veenstra. Ja, van Heerenveen. Oh, dat vindt ze Heerenveen. Daar zijn er nog meer lui bij Heerenveen. Hier is toch de baas bij Heerenveen? Ja, ja. Heer gaat het En toch die vond over? het chic dat hij hem die declaraties van Van der Velde naar die schikte. Op het moment dat Sisek tot Van der Velde voor zijn activiteiten geen cent krijgt, dan is dat Je toch krijgt geen logisch? cent voor zijn activiteiten, alleen zijn reis- en Maar blijskosten Johan, ik worden heb voor er hem niet betaald. inderdaad gezegd wat dat in die declaratie staat. Ik zeg alleen, Jawel, daar hebben ze een keer gezegd dat er een sporthuis had gekocht op kosten van Heerenveen. ik geef dan met A-nummer gewoon tot dat het dan met alles vergoed krijgt. Maar ik heb toch bij je niet aangegeven wat het nog allemaal Chic van meer is. Zowel van Veenstra en van die. Maar nog even dat Maar de chique bus in dan. ieder geval zoiets. Via zijn zo ontevreden over die houding. Er komen geen VI-redacteuren meer op, die willen niet samen mee met die een programma. Dat is erg professioneel van ze. Dat is heel professioneel. We laten ons niet verlul zitten voor dus een snelle vogel. Is het niet meer van lullen, Johan? Ik kom alleen met mijn feiten. Nee, die wil scoren, die wil scoren. Die wil goede kop scoren en dan heb je dan alles. En dan zet ze eigen collega's verlul. Op het moment dat ik denk dat er gaat niet klopt, dan mag ik dat toch wel even zeggen. Hè? Nee. Ik wil niet scoren, Johan. Ik wil de woorden onder de tafel uitkrijgen. En als die zegt dat dat niet klopt. Zijn het toch goed, Wilfred? Er werd er vanaf. Dan hebben ze één bron, wat er nog gekleurd is. En dan gaan ze het hij brengen alsof ze het wagenwiel hebben zo gevonden. En dat noemt ze ook nog journalistiek, die te slagweg. Johan, die branden zien papieren zet zwaar op wit. Je wens zich veel succes Zwaar op bij mij. wit. Ja, we zullen het zien. Als dat zo was geweest, had Heerenveen die rechtszaak wel doorgezet. Nee, want dat is ook ik verzoek dat je morgen dat gesprek hebt. In ieder geval als VI willen we niks meer met die te Maar ja, maken oké, hebben. ik wens je een fijne avond bij je dan. Het erg onprofessioneel van. Nee, ik vind die erg onprofessioneel. Scoren ten koste van Hoor ik anderen. de kosten van anderen. Ik probeerde gewoon de feiten met die te bespreken, Johan. Als die denkt dat die feiten Nee, niet dat wil juist ze zijn. helemaal niet. Dit programma heet VI. De redacteuren van VI maken een journalistiek product. Ik leg uit wat daarin staat.
En die heeft het telefoontje verpleegd en die feest dat hele verhaal. Hoe jongens 2 weken aan gewerkt hebben van tafel. Want die heeft 15 minuten met feest. Maar gaat het om de tijd, jongen? Lachwekkend. Gaat het om de tijd wat ze erin zegt of om de feiten? Nee, met 10 talent kunt ze meer in 4 minuten dan onderzoeksjournalisten in 14 dagen. Zoek het lekker goed met een hele handel. Nou, bedankt en goeienacht aan. En tot morgen of niet?